Hallo iedereen en welkom bij gewoon alweer een nieuwe review van Randy's Bierblog. En dit keer gaan we een keertje weer een pilsje reviewen, want why not? Dit staat tegenwoordig in de winkel uit Italië. De Italian Passion for Brewing. Nou, dat is toch echt wel dat je denkt van die passie wil ik wel echt proeven in mijn glas. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, ik heb het expres niet opgezocht voor komisch effect. Zullen we maar zeggen, of ik spreek het goed uit, dat kan natuurlijk ook. Maar de Birra Moretti komt met, even kijken, 4,6% alcohol. Het is best wel een vrij licht pilsje. En aan het logo, ik denk dat de meesten van jullie het wel kennen. Het is bekend, althans. Ja, het staat al wat langer in de supermarkt, maar ik dacht van ja, als ik er dan toch een blikje van meeneem, dan maar gelijk reviewen, want why the fuck not? We gaan hem inschenken. We gaan hem proeven. En hopelijk een hoog cijfer geven. Op de pilschaal. Ik ga deze niet reten op de speciaalschaal. Want ja, dat is natuurlijk ook niet eerlijk. We gaan hem reten op de pilschaal. Nou, ziet in ieder geval prima uit in het glas. Zo te zien aardig wat koolzuur. Mooi twee vingertjes schuim. Nou, dit belooft best wel veel goeds eigenlijk, hè? Ja, nice. En de aroma's zijn interessant. Best wel aan de grassige kant. Ik zou bijna zeggen een beetje Duits. En voor degenen die mij wat langer volgen, die weten gewoon, ik ben best wel van de Duitse pilsen. Dus ja, moutig ook wel. Maar vooral het grassige van de hop neem ik aan. Dus ik ben benieuwd. Cheerio, dude. Ja, best wel een bittere nasmaak ook. Ja. Hij is best wel goed geholpt eigenlijk. Ik denk dat je een beetje in de hoek moet zoeken van qua hoppigheid een beetje Grolsch, denk ik. Grolsch Pilsner. Komt aan de buurt bij deze. Misschien een beetje veld in zelfs. Moutig. Ja, ik vind hem wel mooi in balans. Het moutig en het bittere. Niks heel speciaals. Maar ja, dat had ik ook niet verwacht. Het is en blijft een pilsje. Maar als je zin hebt in een pilsje, je hebt dorst en je zit op het terras of whatever, of je drinkt gewoon thuis, net als ik. Ja, geen reden om hem niet een keer te proberen althans. Het is best oké. Okay. Dus we gaan gewoon naar het eindcijfer. En keep in mind, ik geef hem op een pilschaal en niet op een bierschaal. Oh ja, ook wel, maar ik doe het liefst wel per stijl. Dat is wel wat eerlijker ook. Maar goed, we gaan door naar het eindcijfer. Waar is zonnetje nou weer? Oh, daar is die weer. Nou is die weer weg. Raar weer. Maar goed, ik geef deze Birra Moretti een 7 op een schaal van 10. Ja, een 7 op een schaal van 10 vind ik de pils wel waard. Laat me zeker even weten of ik het leuk vind of ik überhaupt een pilsje reviewt. Ik doe het toch wel, maar nou, dan weet ik het. Of je het bier wel eens op hebt, wat je ervan vindt, of je er benieuwd naar bent. Al die dingen. En de zon gaat weer weg. Dus ik ga afsluiten. Ik zie jullie graag de volgende keer weer terug. Duimpje omhoog, very appreciated. En als je nog geen abonnee bent, join the fucking club. Nou ja, zonder de fucking. Tot de volgende keer. Cheers en op de gezondheid.